Maar dat is de mooi, ja. Goeie allegeer, van harte welkom in deze Christzangdienst. Ik de mensen die met de livestream met ons verbonden zijn. En natuurlijk een heel hartelijk welkom aan het korps Wibbenus Jacobs onder leiding van Arjen Steur. Welkom allegeer. Nou, dat je hem goed muziek bij het kennen, dat hebben we al een keer al gehad. Een keer op die sneeuw, maar toen je hem hier een voorstelling jongen. Prachtig wie dat. De collecte die is bestemd van Moldavië. De dienst van morgen die is in Kemsert en die begint om 10 uur, de Christdienst. En we zongen nou het lied 477, versen 1, 3 en 5. Lieve mensen, wat fijn dat wij op deze kerstavond hier weer samen kunnen zijn in de kerk. Na 2 jaren corona, dat de kerk leeg was en dat het korps niet kon spelen en dat we niet samen konden zingen en dat we nu weer samen het kerstfeest kunnen vieren. Het licht van God dat in onze wereld binnenkomt. En Klaasien heeft net de 4 adventskaarsen aangestoken. 4 weken hebben we toegeleefd naar het kerstfeest. En vandaag mag de grote kerstkaars in het midden branden. En ik zie hier een aantal kinderen zitten en ik dacht misschien wil een van jullie wel die kaars aansteken. Wil een van jullie dat doen? Ja, kom maar.
Het licht van het kerstfeest. We mogen vieren dat hoe donker het in onze wereld kan zijn, hoe donker het in ons leven kan zijn, dat het licht van God daar altijd bij kan komen. De liefde van God. En dat is het feest dat we vandaag mogen vieren. En daar gaan we nu van zingen. Nu zijt welkom, Jezus lieve Heer, het licht in deze wereld. Het licht van de ster. Zo hebben we het thema van deze dienst genoemd. Het licht van de ster. Er hangt hier de hele adventstijd al een mooie grote ster in de kerk. En we konden in de adventstijd ook zoeken naar sterren. En ik weet niet of jullie ze ook gevonden hebben, maar overal in het dorp waren sterren te vinden. Een groene, en een rode, en een blauwe, en een paarse. En vandaag nog deze gele hier in de kerk. En bij elke ster stond ook een woord. En als je al die woorden achter elkaar zet van die sterren, dit is de laatste. Morgenster staat hierop. En als je alle sterren had verzameld, dan stond er: ik ben de stralende morgenster. En daar willen we vanavond bij stilstaan. We hebben in de adventstijd ook gehoord van de sterren.
De zon en de maan en de sterren, de aarde en de hemel die God heeft gemaakt. Dat hele grote bijzondere van de schepping. Daar zijn de sterren een teken van. Dat God alles gemaakt heeft en dat hij ons allemaal in zijn handen houdt. En we hebben ook het verhaal gehoord van Abraham en Sarah die al oud waren, geen kinderen meer konden krijgen, geen hoop meer hadden. En dat God zei, jullie zullen een kind krijgen. Jullie zullen een grote familie worden. Die familie zal zo groot zijn, zo talrijk als de korreltjes zand in de woestijn, als de sterren aan de hemel. En zo zijn wij allemaal eigenlijk familie, sterretjes van die grote familie van Abraham en Sarah, van Gods kinderen. Maar we hebben ook gehoord dat de profeten zeiden, er kan een tijd komen en er zal een tijd komen dat de zon en de maan donker worden en dat het lijkt alsof de sterren uitdoven. Een hele moeilijke, donkere tijd. En zo zijn er tijden in de wereld geweest en zo zijn er ook nu tijden dat het heel donker en moeilijk is voor mensen in deze wereld. We denken aan mensen in Oekraïne, maar het kan ook zomaar dichtbij zijn in een huis of misschien in je eigen huis waar het donker is van verdriet of moeilijke dingen. Dat zeiden de profeten, het kan lijken alsof de sterren doven. Maar de profeten zeiden ook, het zal niet donker blijven. Er zal een stralend licht opgaan. En dat is de belofte van God, dat het licht zal komen. En dat is wat wij vandaag vieren. Dat Jezus in de wereld is gekomen. En dat zijn licht en zijn liefde in ons leven komen. En weet je, nou die woorden, oh ja, nee, eerst, jullie weten, bij het kerstverhaal, daar hoort ook die ster, hè, dat die boven Bethlehem blijft staan. Maar helemaal op het eind van de Bijbel, daar heeft Johannes een droom, een visioen, en dan hoort hij Jezus zeggen, ik ben de stralende morgenster. Jezus zelf wil het licht zijn in ons leven. Dat is het feest van het kerstfeest. Het licht in ons leven, het licht in ons hart. Dat wilde ik vertellen eerst, om te beginnen over die ster, het licht van de ster. En dan heb ik gehoord dat de kinderen op school een liedje hebben geleerd. Over de ster. Twinkle, twinkle, little star. Wie kan dat zingen? Wie heeft dat geleerd op school? Ja? Oh, iedereen kan het wel zingen. Maar ik moet even kijken hoor. Zijn er kinderen die dat op school hebben geleerd? Hebben jullie dat ook geleerd? Twinkle, twinkle, little star? Nee? Nee? Wie heeft het wel geleerd op school? Heeft niemand het geleerd op school? Oh, nee. Hey. Misschien wel, hè? Ik stel voor, als het goed is, dan heeft Jan de muziek op de schermen, dan horen we dat. Maar dan gaan we het gewoon met z'n allen zingen. Zullen we dat doen? Twinkle, twinkle, little star. Zou het lukken, Jan? Ja, luister hoor. We gaan het 2 keer zingen. Luister heel goed. Want het is nacht, hè? Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what you are. Up above the world so high, like a diamond
supermooi. Ik kan het niet laten om even te vertellen. Onze dochter die woont in Zuid-Afrika. En die heeft een jongetje van 2 jaar oud. En die zit op een peuterschooltje. En een paar weken geleden kreeg ik zomaar zo'n mooi filmpje gestuurd. Daar van dat peuterschooltje waar alle kindjes ook mooi gingen zingen van Twinkle, Twinkle, Little Star. En zij spreken Engels en zij zingen Engels op school. Maar over de hele wereld kennen ze dit liedje. Leuk hè? En dan gaan we samen bidden. We mogen vertellen aan God over ons leven en vragen of God bij ons wil zijn. Lieve God, dank u wel dat u ons bijeenbrengt op dit kerstfeest. Dat wij de gezelligheid mogen proeven van het samen feestvieren. En dat wij mogen weten en vertrouwen dat u bij ons bent. En dat u licht brengt in het donkerste donker in deze wereld. Dat u bij iedereen wilt zijn. Kinderen en grote mensen, oude mensen, arme mensen, rijke mensen. Overal. En wij bidden God dat wij dat ook mogen voelen. En dat dat licht ook in ons gaat schijnen. En dat wij zo zelf ook lichtjes kunnen worden. Stralende, twinkelende sterretjes. Wilt u zo bij ons zijn op dit feest, Heer, dat wij de blijdschap en het licht en de liefde mogen voelen. In Jezus' naam. Amen. En dan gaan we nu een lied zingen met het korps. Midden in de winternacht. Midden
En nu gaan we het evangelie van het kerstfeest, dat gaan we vertellen en daar gaan we van zingen. En ik heb gehoord dat de kinderen op school ook verschillende liedjes hebben geleerd en die zingen we daar ook tussendoor. Maar eerst om te beginnen, weten jullie nog hoe het was? Dat er een engel bij Maria kwam. En dat de engel tegen Maria zei, jij zult een kindje krijgen. En Maria schrok, maar ze was ook blij. En ze zei, laat het maar gebeuren. En zo ging het. En Maria die was in verwachting, die zou het kindje krijgen. Maar toen kwam de keizer van Rome. Die was de baas over haast de hele wereld in die tijd. En die gaf een bevel. En die zei, ik wil dat alle mensen geteld worden. Want ik wil weten hoeveel onderdanen ik heb en hoe rijk en hoe machtig ik ben. Dat zei de keizer. En toen moesten de mensen allemaal naar de plek gaan van hun familie om geteld te worden. We zouden nu zeggen, ze moesten hun BSN-nummer laten zien, hè? Allemaal naar de plek van hun familie. Nou, en daar hebben we een liedje van. Dus nou gaan we verder met het kerstverhaal zingend. En dat liedje is Sjok, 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 doet het ezeltje. Want Jozef en Maria, die moeten naar Bethlehem toe. Naar hun familie van koning David. Sjok, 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 liep het ezeltje helemaal naar Bethlehem. Sjok, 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 liep het ezeltje helemaal naar Bethlehem. Oh, wat was Maria moe, ze deed af en toe haar ogen toe. Sjok, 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 liep het ezeltje. Jozef zocht naar onderdak. Sjok, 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 liep het ezeltje. Jozef zocht naar onderdak. Maar ze zeiden, spijt ons zeer, we hebben helaas geen slaapplaats meer. Hop, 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 liep het ezeltje, want het droeg een warme stal. Hop, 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 liep het ezeltje, want het droeg een warme stal. Maar en wie had dat gedacht, werd Jezus geboren in die nacht. En toen werd Jezus geboren in de nacht. En ik weet niet of jullie het kunnen zien van de plek waar jullie zitten. Maar hier zien we Jozef en Maria. En het kindje Jezus wat in de voerbak ligt. En daarbuiten in het veld, daar zijn herders en schapen. En die herders, die pasten op de schapen in het veld en het was nacht. En opeens kwam er een engel bij hen, in een stralend licht. En de herders die schrokken enorm en ze waren bang. Maar de engel zei, wees niet bang, want ik heb goed nieuws voor jullie. Er is vannacht in Bethlehem een kind geboren, Jezus. Hij is de redder, Christus de Heer. Ga maar kijken. Hij ligt in een voerbak, gewikkeld in doeken. En toen de engel dat gezegd had, toen kwamen er nog veel meer engelen en ze begonnen te zingen. Heel mooi. Ze zongen, breng eer aan God. Want God brengt
vrede op de aarde aan de mensen. Want hij houdt ontzettend veel van alle mensen. En toen de engelen weg waren, toen zeiden de herders, laten we maar eens gaan kijken in Bethlehem. En ze vonden het zoals de engel het had gezegd. Ze kwamen bij de stal en daar waren Jozef en Maria en het kindje. En ze vertelden wat er gebeurd was en wat de engel had gezegd. En zo waren zij daar in de stal bij Jozef en Maria en het kindje Jezus in die stille nacht. En daar gaan we nu van zingen, Stille Nacht. En zo was het nu in Bethlehem, hè. Daar waren Maria en Jozef en het kindje Jezus en de herders. Maar er gebeurde nog meer, hè. Want in een ver land in het oosten, daar waren wijze mannen. En die zagen een ster. Een hele bijzondere grote ster. En ze wisten, dat was hun wijsheid, dat er een
koning geboren moest zijn als er zo'n bijzondere ster was. En de ster ging hun voor en die bracht hen naar Jeruzalem. En ze gingen bij koning Herodes vragen waar de nieuwe koning van de Joden was geboren. En Herodes die dacht, oei, maar ik ben toch de koning? Maar hij liet vragen aan de profeten van, wat staat er? Waar wordt de koning geboren? De koning van vrede, de Messias. En de mensen zeiden, de profeten die zeggen dat hij in Bethlehem geboren is. En koning Herodes zei tegen die wijze mannen, ga maar naar Bethlehem. Ga maar kijken. En kom mij op de terugweg vertellen wat je gevonden hebt. En de wijze mannen reisden verder en ze zagen de ster weer. En die ster bleef boven de stal staan. En ze gingen naar binnen. En ze vonden Maria en het kindje en ze hadden hele kostbare geschenken. Omdat ze zo blij waren met deze nieuwe kleine koning van de vrede. Ze hadden goud en wierook en mirre. En er was een engel en die zei tegen hun, jullie moeten langs een andere weg teruggaan. Want koning Herodes die wil kwaad doen. En zo deden die wijzen. En zo bleef het kindje Jezus gespaard. En die ster die daarboven de stal kwam staan waar Jezus was geboren, daar willen we nu van zingen. Dag ster, grote ster. Er staat in jullie liturgieboekje staan 3 coupletjes, maar we zingen alleen het eerste coupletje over de wijzen. En dan kunnen jullie thuis nog de andere erbij zingen, want die zijn ook heel mooi. Over de herders en over onszelf. Ja, dan gaat het over sterren op dit kerstfeest. En er is een heel mooi liedje over een ster. En dat kennen je misschien ik wel. Ik zal het even een stukje zongen. Jezus zei hij wil dat wij zijn binnen mooi liedskierske of een jachte ster. En hij wil dat ieder jocht jou op doe en ik maar altijd meer. Dat is hem, ja. Dat wij een liedskierske binnen of een jachte ster. Wij krijgen het licht van Jezus en wij mogen dat licht ook uitstralen. Dat vertelt het verhaal van de ster. En daar heb ik nu een verhaal voor jullie.
En dat verhaal heet van een sterretje dat naar de aarde kwam. Er was eens een kleine ster die zijn uiterste best deed om te schitteren aan de nachtelijke hemel. En een paar grote sterren die al miljoenen jaren lang aan de hemel stonden, die vonden zo'n kleine ster maar niks. En die probeerden zo hard te stralen dat het kleine sterretje bijna niet meer te zien was. Maar het kleine sterretje knipoogde naar de engelen. En daardoor verspreidde hij een heel mooi twinkelend licht. En toen riep God dat sterretje bij zich. Jij bent heel bijzonder, kleine ster, zei God. Weet je wat? Ik geef jou een opdracht. Ga naar de aarde en breng daar licht onder de mensen. Dat zal ik doen, God, met alle plezier en speciaal voor u, zei het kleine sterretje. En hij vertrok. Hij twinkelde van blijdschap. En hij zette er zo'n vaart in dat er een staart van licht achter hem aankwam. En zo werd hij opeens een echte staartster. Op zijn vlucht langs planeten en andere sterren deed hij heel de nachtelijke hemel flonkeren. Maar ja, hij was nog maar een jonge ster en een beetje onbesuist. En hij merkte veel te laat op dat er een oudere ster in de buurt was en daar botste hij bovenop. En plotseling vloog de kleine staartster uit zijn baan en viel naar beneden. In duizelingwekkende vaart naderde hij de aarde. Oi, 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 jammerde hij, als dit nog goed afloopt, wat nu? Het sterretje herinnerde zich opeens dat zijn voorvaderen ooit eens gezegd hadden iets over vallende sterren. Vallende sterren zijn heel bijzonder. Weet je waarom? Want de mensen mochten altijd een wens doen wanneer ze een vallende ster zagen. En het sterretje dacht, ben ik nou ook een vallende ster? En hij spitste zijn oren, maar hij hoorde geen enkele mensenwens. Hij zag wel de blauwe planeet aarde daar dichterbij komen. Hij had nog maar enkele lichtjaren meer te vliegen. En toen werd de kleine ster bang. Stel je voor dat er op aarde nou niemand iets te wensen had. En hij was toch een vallende ster. Wie moest hij dan licht brengen? Hij huilde zoveel vuurvonkjes dat zijn staart ervan gloeide. Zoef! Met de vaart van je welste landde de kleine ster in de takken van een verweerde dennenboom. En die stond vlak bij een armetierige stal. Auw! Dat kwam hard aan. De kleine ster begon te huilen van schrik. Hij flonkerde nog maar een heel klein beetje. En zijn 5 puntjes en zijn mooie staart, die hadden allemaal deuken gekregen. Ik ben een knoeister. Straks kan ik niet eens meer de opdracht van God uitvoeren. Licht brengen onder de mensen. Maar toen hoorde hij opeens een zachte kinderstem tot hem spreken. Wees niet bang, kleine ster. Ik zal je helpen. De kleine ster die keek verbaasd vanaf de dennenboom. Hij keek door de kieren in het dak van de stal naar beneden. En daar zag hij een mensenkind in de kribbe liggen. En een os en een ezel stonden erbij aan het voeteneind en die waren zijn voetjes warm aan het blazen. Had die ster dat nou goed gehoord,
Kan zo'n klein mensenkindje dan praten? Nou, toch maar even proberen, dacht de kleine ster. Dag jongetje, zei de kleine ster. Heb jij misschien een wens voor mij? Want ik ben een vallende ster. Ik ben eigenlijk al een gevallen ster. Hoopvol begon de kleine ster weer een beetje meer te glanzen. Dat heb ik zeker, zei het kindje. Wil jij mij verwarmen met jouw stralen? Want de os en de ezel die zijn al een beetje moe, weet je. En dan kunnen zij even uitrusten. Nou, dat doe ik graag, antwoordde de kleine ster. En hij straalde meteen daarna wel zo verwarmd uit, dat de hele stal erdoor verlicht werd. Oh, dat doe je heel goed, kleine ster, sprak het kind. Ik krijg het al lekker warm en zo te zien mijn ouders ook. En nu pas merkte de kleine ster dat er nog meer mensen in de stal waren. Aan het hoofdeinde van de kribbe zaten aan weerskanten een man en een vrouw geknield naast het kind. En daar in een hoekje waren ook nog herders, een paar schapen. Wie ben jij eigenlijk? vroeg de ster aan het kind. Nou, ik ben maar een eenvoudig mensenkind. Maar ik ben door God naar de aarde gezonden met een opdracht, zei het kindje. En zijn ouders keken blij, maar ze hoorden zwijgend toe. Dat treft, glimlachte de kleine ster. Ik ben ook naar de aarde gestuurd met een opdracht van God. Ik moet licht brengen onder de mensen. Ik ook, sprak het kind. Maar ik breng hen nog weer een ander soort licht dan jij. Wil jij mij helpen, kleine ster? Wil jij de hele wijde omgeving van deze stal verlichten? Zodat de mensen zien waar ik te vinden ben. Want zij wachten al zo lang op mijn komst. Graag, zei de kleine ster. En hij begon plotseling ontzettend hard te groeien. Hij had niet 1 deuk meer in zijn 5 punten. En ook niet in zijn staart. En hij zweefde een stukje omhoog tot vlak boven de stal. En daar straalde hij met zo'n prachtige schittering als hij nog nooit eerder een ster voor hem had gedaan. En aangetrokken door dat prachtige twinkelen kwamen de mensen van heinde en verre naar de stal om het kindje te begroeten. En ze noemden de staartster boven de stal voortaan de ster van Bethlehem. En zo had de kleine ster de taak van God op aarde volbracht. Licht brengen onder de mensen. Dat is het verhaal wat ik jullie wilde vertellen over de kleine ster. En zoals hij het licht van Jezus mag brengen onder de mensen. Zo mogen wij ook kleine sterren zijn. En het licht, twinkelen van licht. En dan gaan we nu een lied zingen. Hoor de engelen zingen eer.
En dan hebben we hier nog een gast in de kerk. En dat is ook een klein sterretje. Dit is ook een klein sterretje, of niet dan? Is dit een ster? Wat is dat dan? Zal ik jullie vertellen wie dit is? Dit is Molly de duif. Maar hij is eigenlijk ook een sterretje. En zal ik jullie vertellen hoe dat kan? Molly komt uit Moldavië. En Moldavië is een heel arm land in Europa. Het ligt tegen het land Oekraïne aan, waar de mensen zo aan het vechten zijn. En Moldavië is een heel arm land, zo arm dat de vaders en moeders vaak naar het buitenland gaan om geld te verdienen. En dan moeten de pakers en beppers op de kinderen passen. En die hebben dan heel weinig. En nou zijn er ook nog allerlei vluchtelingen uit Oekraïne die daarheen komen. Die vangen ze ook allemaal nog op. Dus ze hebben echt hulp nodig. En Molly is dus een duif, Molly de duif, maar toch ook een sterretje. Want Molly wil ook licht brengen onder de mensen. Speciaal onder de mensen in Moldavië. En daarom wil ze graag geld ophalen bij ons in de buurt om de mensen in Moldavië te kunnen helpen. En daarom hebben we straks de collecte in deze dienst, die is daarvoor bestemd. En die mag Molly dan meenemen naar Moldavië. En zo is Molly een sterretje die licht brengt onder de mensen. Dat wilde ik vertellen. En nu willen we eerst samen bidden en daarna is de collecte. Dank u wel, God, voor dit kerstfeest. Dat Jezus in deze wereld komt, een heel klein, teer kindje. Helemaal niet sterk en machtig. En dat u zo uw liefde laat zien, heel kwetsbaar en teer. En dat wij ook zo in ons leven en in onze wereld u mogen zoeken. In dat hele kwetsbare en tere. En dat wij zo licht mogen zijn voor elkaar. En dat is best heel moeilijk hier in deze wereld waarin zoveel macht is en zoveel geweld en zoveel kwaad. En wij bidden God, schenk ons altijd weer twinkelingen. Dat wij altijd weer mogen denken aan de ster van Bethlehem. Aan Jezus die voor ons kwam als een nieuwe dag. Vol hoop en liefde en vertrouwen. Wilt u zo bij ons zijn, God, en bij alle mensen om ons heen. En wij bidden speciaal voor mensen voor wie het leven heel donker is in deze tijd. Door verdriet, door ziekte, door oorlog en geweld, door armoede en honger. En Heer, help ons om uw licht te delen. In het bijzonder bidden we zo ook voor de mensen in Moldavië. De kinderen, de pakers en beppers, de vaders en moeders en alle vluchtelingen uit Oekraïne. Heer, laat uw vrede in deze wereld neerdalen. Dat bidden wij. In Jezus' naam. Amen.
dan mag ik nog eventjes tussendoor, want dan, terwijl jullie dan muziek maken, dan ga ik even vertellen wat er dan gaat gebeuren, want wij hebben een verrassing voor de kinderen. Dat hebben de jeugdleiders gemaakt en jullie krijgen een verrassing. En eerst mogen de kinderen van groep 1 tot en met 4 even hierheen komen. En als die klaar zijn, dan mogen de kinderen van groep 5 tot en met 8 komen. Dus eerst de jongste kinderen, als die klaar zijn, de oudste. Ondertussen doen we muziek van het korps en de collecte.
bijzonder bedankt, korps. Super dat we dit zo met elkaar konden doen en dat we zo van jullie muziek konden genieten. Prachtig. Wij willen met elkaar dit kerstfeest afsluiten door met elkaar het Ere zij God te zingen. Wij zijn aan het einde van dit kerstfeest gekomen. En ik mag jullie hele gezegende kerstdagen toewensen, thuis en waar jullie verder ook maar zijn. Straks bij de uitgang krijgen jullie allemaal een cadeautje mee. Een sterretje om jullie eraan te herinneren dat jullie altijd als een lichte ster wezen mogen. En een open deur met verhalen over kerst. En dan gaan wij met de zegen van God, de goede woorden van God, om ook tot zegen te zijn van de mensen om ons heen. De genade van onze Heer Jezus Christus en de liefde van God en de gemeenschap van de Heilige Geest zijn met jullie allemaal. Amen.